Ja, het was een heel duidelijk verhaal van de heer Eeman over de noodzaak om echt te werken aan sociaal-economische ontwikkeling van Aruba, maar ook de problemen. Hè? Want Aruba is natuurlijk een van die Small Island Development States. En ik weet uit mijn ervaring op het gebied van ontwikkelingssamenwerking en ook internationale diplomatie dat het voor dit soort eilanden het heel moeilijk is om echt hun zaakjes op orde te krijgen vanwege de omvang van de bevolking en toch ook dat alle instituties er moeten zijn. Dus ik vond dat hij daar ook een belangrijk punt naar boven haalde. En ik kom uit Nederland, maar ik voel me ook heel erg verbonden met de mensen in het Caribisch deel van het Koninkrijk, omdat ik ook heb gewerkt in Miami als consul-generaal voor het Koninkrijk. Verantwoordelijk voor de handels- en investeringsbetrekkingen. En heb ook voor de heer Eeman toen een bezoek aan Zuid-Florida georganiseerd. En omgekeerd ben ik ook naar de grote conferentie die toen werd gehouden over Green Island Aruba geweest. En ik zie ook dat juist in die innovatiesfeer heel veel mogelijkheden zitten voor een eiland als Aruba. Om wat de heer Eeman graag wil, een voorbeeldeiland te worden in zijn soort. Hè? Dus als een Small Island Development State, innovatief, progressief, altijd proberen om eigenlijk vooraan in de rij te lopen als het over nieuwe ontwikkelingen gaat. Dat kan ik zeer waarderen. Ik ben ook voorzitter van de Nederlandse Vereniging voor de Verenigde Naties. U hoort het al, de Nederlandse Vereniging. Er is geen Koninkrijksvereniging voor de Verenigde Naties en daar wil ik graag werk van maken. Daar heb ik het ook met de heer Eeman over, maar ook met vertegenwoordigers van Curaçao en Sint Maarten. Omdat ik vind dat wij een koninkrijksvereniging moeten gaan krijgen. En daar wil ik met name jonge mensen bij betrekken, zowel hier, dat zijn Nederlandse jongeren, maar ook jongeren van de eilanden die hier studeren. Om te kijken of wij veel meer warme en wederzijds inspirerende contacten kunnen opzetten tussen jongeren van de eilanden en Nederlandse jongeren. En ik wil ook graag kijken of we bijvoorbeeld bedrijfsleven daar op een goede manier bij kunnen betrekken. En we zijn bijvoorbeeld bezig met het maken van een SDG-spel. De SDG's zijn de Sustainable Development Goals van de Verenigde Naties, zoals u weet. Daar zijn we een spel voor aan het maken. Dat wordt gemaakt door studenten. En dat moet natuurlijk ook island-proof worden gemaakt, want het moet ook in de culturele context van de landen in het Caribisch gebied aanspreken. En daar zitten ook challenges bij die door bedrijven worden bedacht voor problemen die zij opgelost willen zien. En dan zou ik natuurlijk heel graag ook slimme, innovatieve jongeren van de eilanden in het Caribisch gebied